Van zachte zus al het zonneke begint te zien en willen we er allemaal heel mooi uitzien. En voor hair- en beauty tips, daarvoor komt er regelmatig bij ons de gast Marijke Paradiek. En je bent er weer. Ja. Marijke, bij jou is het elke keer een verrassing van waar gaan we het nu over hebben? Ja, vandaag heb ik gekozen voor het thema vandaag wil ik er zo uitzien en morgen wil ik er zo uitzien. Je ziet er inderdaad wel heel anders uit dan anders. Ja. Kijk, ik heb natuurlijk mijn beeld is gewoon mijn kuif. Maar als ik een feest heb, ik wil gewoon ook eens af en toe gewoon een andere uitstraling doen. Maar daarvoor ben je kapster, toch? Ja, maar om kijk, dat mooi te kunnen doen. Mijn pony die is van nature niet zo vol zoals ik nu uitzie. Maar dit is niet je echte haar dus? Nee, dit is een pruik. Wat mooi. Ja. Maar wanneer kies je dan voor een pruik? Nou, kijk, de pruiken die zijn eigenlijk... We hebben een stukje gehad medisch. Hè? Dus mensen die kaal of tijdelijk kaal, dun haar. Maar jaren geleden hadden we ook een periode dat men een pruik had voor als je een feest hebt of gewoon leuk even een andere look wil zijn. Nou, en dat gaan we nu weer terugkomen. Je ziet er hartstikke gaaf uit, maar het ziet er ook zo echt uit. Maar zijn dat dan echte haren of is het toch synthetisch? Nee, ik heb nu een synthetische pruik op. Ja. Wat is het voordeel daarvan? Kijk, een synthetische pruik is gewoon veel goedkoper. Dus ik kan veel meer wisselen. Nou, vandaag doe ik dat en morgen doe ik dat. Maar waar moet ik aan denken? Wat kost zoiets ongeveer, globaal? Nou, kijk, als je bijvoorbeeld extensions, iemand wil verlenging. Als ik jouw haar verleng en ik ga extensions plaatsen, dan ben ik rondom de 500, 600 euro kwijt. Deze pruik die ik nu op heb, die kost maar 175 euro. Dat is toch super gaaf? Maar je ziet er niks van. Wat is dan de manier om zo'n pruik op te zetten? Nou, ik kan hem nu wel afzetten, maar dan zie ik er niet meer uit natuurlijk. Hè? Dus dat gaan we niet doen. Nee. Of wil je dat zien? Nee, ik moet hem wel Ik wil graag weten, hoe doe je het dan op inderdaad? Nee. Dus je pakt hem gewoon vast aan de voorkant. Je zet hem daar en je trekt hem naar achteren. Nou, en je rommelt er doorheen met je handen. Dan moet dat allemaal tegen kunnen. Ik kijk gewoon in het beeld daar, hè? Dan zie ik wat ik doe. Ja. En dan dus niet te veel kammen, want dan is het echt een pruik. Nee, je moet gewoon met je handen doorheen. En dat is het voordeel van een synthetische pruik. Die, ook als je hem wast, je zet hem op een kopje, hij droogt en je zet hem weer op. En dan is weer een model. Niet jeuken? Nee. Kijk, je hebt verschillende. Nou is dit een machinale pruik. Dus dat is de goedkoopste. Machinale pruik is het binnenwerk is altijd wat dikker, dus ietsje warmer. Maar wat ik dadelijk op ga zetten, is een handgeknoopt pruikje. Ook een synthetische. Nou, die is luchtdoorlatend. Dus je kan er zo, als je hem in je handen hebt, kun je er zo doorheen kijken. Ja. Nou, ik weet niet als ik het laat zien of het goed voor de camera te zien is. Maar dus ook als het zonnig is het is gewoon heel erg leuk. Nou, dat gaan we dadelijk allemaal zien. Ja. Want jij komt ons heel veel verschillende soorten kapsels laten zien door middel van dragen van pruiken. Ja. Je hebt nu een hele andere look. Ja, ik heb natuurlijk jaren een bob gehad. En ik verlang soms zo naar mijn bob. Ik heb gewoon een heel leuk mode-event. En ik wil gewoon lekker hip. Gewoon lekker op een terras gaan zitten. Gewoon lekker. Dit is mijn ding. Dus ik ga er gewoon doorheen met mijn handen. Ja. Maar ik kan me wel voorstellen dat het heel leuk is, maar dat ik me niet veilig zou voelen. Want stel je nou voor dat ik lekker ben en dansen en in één keer bam. Nee, er kan niks gebeuren. Kijk, we hebben ook klemmetjes. En die kun je aan de binnenkant erin maken. Dus meestal doe ik er eentje. Voor de zekerheid kan het nog in de nek. Nou, dan kan die echt geen kant uit. Dus als iemand gewoon zo doet, dan krijgt hij echt niet af. Want dat lijkt me een beetje een gevaar. Kijk, maar als jij boven op mijn hoofd kijkt, zie je dan dat ik een pruik heb? Nee. Ja, het ziet er echt heel mooi uit. Maar dit is ook een synthetische pruik? Ja. Dit is een handgeknoopt. Een handgeknoopt. En die andere was dan weer anders net? Ja. Zal ik hem eens erbij pakken? Ja. Kijk, dat is deze. Kijk, als je helemaal machinaal, dan zie je dat hij heel zwaar is. Hè? Dus hij heeft nergens... Nou, ook dan aan de bovenkant, dan zie je eigenlijk geen scheiding zitten. Want die is gewoon helemaal weggewerkt. Maar, pakken we even deze ook erbij. Ook een handgeknoopte. Stukje machinaal. Nou, als je die dan op je huid legt, dan zie je dus... Ik weet niet, is het te zien met de camera? Of, ik weet niet of ze het... ik weet niet hoor. Kunnen het... Ja, ze zien het heel goed, zeggen ze. Kijk, en dan is het net alsof je op je eigen huid kijkt. Dus je ziet echt geen verschil. Maar is dit nou ook synthetisch haar of is dit echt haar? Dit is ook synthetisch. Hebben we er ook eentje met echt haar? Want ik wil het wel zien. Ja, ik heb deze is echt haar. En deze, die doe ik dadelijk op. Oké, ja, dat is nog even spannend.
Waarom zou ik dan kiezen voor echt haar en wanneer kies ik voor synthetisch haar? Nou, als je allereerst aan de kosten gaat denken. Synthetisch haar heb je vanaf €175 heb je al een leuke synthetische pruik. Maar als je voor echt haar gaat, dan begint het eigenlijk rondom de €1100. Dat is behoorlijk voor af en toe eens. Ja, kijk, ik zeg altijd zo'n pruikje, voor die keren dat je hem opzet, weegt dat niet op tegen de kosten wat je kwijt bent als je extensions gaat zetten. Ja. Nou, het is wel heel leuk. Je krijgt toch hetzelfde effect. We hebben ook die haarstukken, flip-ins, kosten ook €300. Ga je een avondje stappen en je doet de krullen in. Wordt tijd dat we jou dat ook weer eens een keer gaan doen. Mij een flip in? Volgende keer in de uitzending heb jij een flip in. Oké, nou ja, dan Ja. moet je dus vrijdag is dat, hè? Dus moet je vriendelijk goed op me letten, want dan krijg ik volle haar. Ja. Marijke, jij gaat straks die andere opzetten. Ja. We houden het nog even spannend. Een feestje met Mario, maar misschien ook wel een feestje met Marijke, want wat zie je er weer heel mooi uit. Ik wil gewoon heel vrouwelijk zijn. Ik Ja, wil maar dat- gewoon lang haar. Ik krijg zelf nooit lang haar. En ik voel me zo heerlijk met dit lange haar. Maar je bent ook echt een heel ander mens zo. Ja, dat moet ook. Dit is nou het echte haar. Ja. Ik wil eens even kijken. Mooi hoor. Maar ook kijk, dit is het voordeel. Ik ga hier doorheen. Het blijft gewoon fijn zitten. Ja. Het voelt ook alsof het mijn eigen haar is. Maar ik Dus kan me het is voorstellen. minder glad. Minder glad. Ja, Oké. ja. Maar ik kan me voorstellen, hier ga je mee naar een feestje met helemaal de diva. Ja. Maar het gaat natuurlijk wel ruiken. Dus je moet hem kunnen wassen. Ja, maar dat kan. Dat kun je met Ja. deze. Je kan dat zelf, hetzelfde als met een synthetisch pruikje. Alleen een echt haar moet je ook feunen zoals je je eigen haar feunt. Dat doe je ook met een echt haarpruik. Nou, wat schaf je dan erbij aan? Je schaft zo'n kopje aan, een zuignap. En je kunt hem gewoon feunen of met de stijltang. Je kunt er alles mee doen. Je kan hem ook rollen. Hè? Dus dat hij gewoon gekruld wordt. Ja, je ziet er echt Dat is gewoon geweldig super uit. vet. Maar je bent dat wel allemaal zo aan het zeggen. Maar ik wil dat Ik wil ook. jou, ik wou net zeggen, ik wil jou ook veranderen eigenlijk. Ik ga zitten. Ga zitten, ja. Ik heb natuurlijk al wat bedacht. Hè. Ik heb wat ik voor je mee heb genomen. Ik vind Oké. een pony heel erg leuk, want ik zie je nooit met een pony. Ik moet even je Oh, eigen moet je haar wel. een beetje... Ja, ik vind het heel spannend. Maar dan zitten we natuurlijk wel een beetje hier mee, hè? Nee, dat is niet, want dat heb ik ook. Nou, dames en heren, als je me dadelijk niet meer kent, dan kun je door de pruik. Oh, maar je kiest wel van donker voor mij. Ja, Is ik, het toch dat je gewoon kijkt Nou, wat bij iemand past? Of zeg je van, je kan ook eens lekker gek doen en je gaat gewoon voor paars? Ja, kijk, sommige gezichtjes of huiden, die kunnen alle kleuren dragen. Maar ja, ik heb zelf van alles opgezet. En ja, ik vind mezelf gewoon niet mooi als ik een... mag je me even Oh, tegenhouden? ja, tuurlijk. Ik vind mezelf niet mooi als ik een donkere pruik op heb. Dan word ik heel hard, heel bitcherig. En wordt dit nou alleen maar door dames gedaan of zijn het ook mannen? Want als ik nou zeg tegen Patrick, hè, we doen een leuke stijle koep, dan kan dat. Even rechts. Ja, petje die... ja, dat is wel leuk. Maar een mannenpruik, daar ben ik wel een voorstander van dat het gewoon een echt haar moet zijn. Ik vind dat moet... en nooit te dik. Hè, dus dat is vaak het probleem. Kijk, nu gebruik ik jouw eigen haar. Zin ik er een beetje leuk uit? Je eigen haar, dat heb ik bij mezelf ook. Je eigen haar gebruik ik een beetje om dat gewoon erbij te verwerken. Dus ja, dat maakt dat je hem gewoon niet ziet zitten. Nou, dit is heel leuk, maar zo'n Maar ik ga even schuin Patrick. ponnetje, hè? Ik wil even Patrick. Wie vindt ze mij? Ja, dat is leuk. Maar nou, dan kijk ik, hè, want Patrick is. Heb je dit in alle maten? Moet je dat op een hoofd aangemeten krijgen? Sorry Patrick, maar dan heb je heel veel krokus. Kijk, Pet heeft gewoon een grote hoofdmaat. Nee, maar ik heb ook een groot over. Sorry. Maar moet dit aangemeten worden of is dit gewoon een standaard pruik? Nee, dit is een standaard pruik. Er zijn natuurlijk maten in te krijgen. Dus als je een grote hoofdmaat hebt, nou, als je naar een goede leverancier gaat, ben ik natuurlijk. Ja. Dan wordt er gewoon de maat even van je hoofd genomen en dan wordt die ook gewoon passend besteld. Oké. Maar is die te groot, dus je hebt een heel klein kopje, dan maak ik hem zelf kleiner. Oké. Hè, dus- Patrick, voor alle motten, hè? Ook voor dich en ook voor mij. Zo zie je ze maar. Dankjewel hè. Dankjewel Marijke.